mij alles vragen. Ja, ik mag je alles vragen. Hey Michel, we staan hier bij jouw presentatie van de Partij van Samen voor Nederland. En je begon eigenlijk jouw presentatie met dat het uit is met je vriendin. Ja, dat is heel wat anders dan de politieke partij. Ja, dat klopt. Waarom? Dit is het uur van mooie mensen. Vraag maar aan mooie mensen. Dus leef je in, want mooie mensen, daar verrijk je je wereld mee. Met mooie mensen. Dag mensen, ik ben Dillis Derksen van Mooie Mensen. En ik loop hier zomaar op een willekeurige plek in IJsselmuiden. En dat heeft in principe niks met mijn nieuwste mooie mensen te maken. Maar ik dacht, ik vind het wel het leukste om altijd van die bewegende filmpjes op te nemen. De aanleiding is dat ik deze week geen gast had. En volgende week zou ik eigenlijk Margreet Blank hebben. De zuster Reini van Medisch Centrum West. Ik heb maandag met haar afgesproken. Maar helaas melden ze mij dat zij de afspraak niet door kan laten gaan. En dat ze voorlopig ook geen mogelijkheid ziet om dat toch door te laten gaan. Dus ik denk dat er wat aan de hand is of zo. En ze is ook, 82, 80. Wie weet ziet ze toch niet helemaal zitten of zo. Ik zou naar haar huis komen. Maar goed, dat gaat niet door. Deze week wist ik al dat ik geen gast had. En toen dacht ik van, nou, weet je wat ik ga doen? Ik ga naar de presentatie van Samen voor Nederland. En dat is dus niet vanwege de partij, de Samen voor Nederland. Maar ik dacht, nou, ik ga Michel Reinga, die daar de partijleider is, hard onder de riem steken door het gaan. Een vriendin van mij die had me erop gewezen dat het er was. Dus ik dacht, nou, dat is wel heel erg leuk. Alleen, jullie weten het misschien al, maar ik kijk niet per se. We zitten natuurlijk midden in de politieke toestanden allemaal. En iedereen is van op de hoogte en zo. Maar eigenlijk vind ik dat nooit zo heel erg leuk. Ja, ik vind het zelfs ronduit saai gewoon. Wat ik natuurlijk het leukste vind om te doen, is naar de mensen te kijken. Dus ik ben naar die avond gegaan en ik zag van alles gebeuren. En ik heb rondgekeken en ik kijk dan welke mensen er zijn en wat ze aan hebben, wat ze zeggen, hoe ze kijken. Nou ja, en daar maak ik dus nu een filmpje van. Dus niet per se van de partij Samen voor Nederland, maar meer van, ja, wat zag ik allemaal en wat wilde ik eigenlijk weten. Dus ik heb met verschillende mensen een gesprek. En ik laat ook tussendoor even wat filmpjes zien van Michel, die dan vertelt wat zijn partij programma inhoudt. En daar pik ik natuurlijk mijn stukjes uit, hè, dat begrijpen jullie wel. Dat geluid kan wel eens wat minder goed zijn, want ik heb dat gewoon met mijn telefoon opgenomen. En het geluid in de zaal was sowieso niet heel, heel goed. Maar goed, ik hoop dat jullie het verstaan. De gesprekken die zijn, als het goed is, wel goed te verstaan. Dus ik wens jullie heel veel plezier. En tot volgende week, een nieuwe mooie mensen. Doei! De afgelopen maanden herhaalde ik steeds vaker de woorden demonstreren, procederen, infiltreren. Demonstreren, dat hebben we gedaan en gebeurt te weinig, maar gelukkig nog wel, nog steeds. Procederen, dat doet iedereen op zijn manier en de ene is daar beter in dan de ander. En infiltreren, dat is eigenlijk waarvoor we nu een politieke partij opgestart zijn en waardoor jullie geïnteresseerd hier vanavond komen luisteren. Op 11-11-22, een hele aparte datum, hebben wij laten registreren een politieke partij Samen voor Nederland. En toen hebben wij kenbaar gemaakt, we doen een 100-dagen-plan. Dat schijnt in Amerika heel populair te zijn, van nou over 100 dagen komen wij eraan. Alleen dat was net voor de Provinciale Staten. Dus we hebben heel even gewacht tot na de Provinciale Staten. En vandaag starten we dan de presentatie hier in het mooie gebouw van Maarsbergen, de Wijstaar. En dan ga ik jullie proberen de hele avond door mee te nemen. Ik zal dat doen tot 8:30, 9:15 met het programma. Dat komt dan op de schermen voorbij en dat zijn voor mij weer de reminders waarmee ik met jullie kan communiceren, het toelichten. 8:30, 9:15 doen we even een koffiepauzetje. Daarna gaan we een aantal kandidaten voorstellen op het podium die dan ook even een woordje tot jullie kunnen richten van nou, ik ben die en ik wil dit en ik wil dat.
En daarna aan het einde hebben we nog even de gelegenheid voor jullie om eventueel vragen aan mij, dan wel aan een ander te stellen. Maar goed, transparantie is dus echt heel belangrijk. En openheid van zaken, eerlijkheid van zaken, en niet alleen op financieel vlak, maar ook op bepaalde beslissingen die je neemt en die genomen moeten worden. En als ik dan meteen over openheid en transparantie, kan ik jullie meteen bij zijn daar eigenlijk toch wel meteen een echte politieke partij in. Dan doen ze allemaal niet aan openheid en transparantie, maar wel aan iets anders. Waarom wij nu een politieke partij zijn, is omdat wij meteen al met een bestuurscrisis te maken hebben. En we moeten dan beginnen. Het resultaat is dat degene waarmee we gestart zijn, Sylvie en Hugo, niet meer in het bestuur zitten. En we hebben geen ruzie gehad. Overigens hetzelfde verhaal als mijn relatie. We hebben geen ruzie gehad, maar de wegen scheiden. En, maar dat geldt voor Hugo en Sylvie hetzelfde. En, dus wij hebben een tijdelijk bestuur nu neergezet om in de toekomst met een nieuw vast bestuur weer verder te gaan. Nou ja, dat kunnen al die andere politieke partijen natuurlijk ook zeggen, want ja, wij zijn niet de enige met een bestuurscrisis. Dus wij hebben ook weer overleefd en we gaan vrolijk verder. Maar goed, vandaar transparantie. Ik meld het jullie. Jullie zijn er meteen bij bekend. En als jullie straks nog vragen hebben, dan hoor ik het wel. Luister. Ja, ik vond het allemaal wel heel interessant, maar dit is nou precies waarom ik de politiek niet in hou. Oké, maar dat hebben we nu gehad. Goed fijn daarover. Oké. Ik heb wat meegenomen, want ik roep steeds de liefde moet de wereld in. Want daar begint het mee, lieve mensen. Dus ik heb hartjes meegenomen. Dat hoort heel erg bij mij. En ik ga twee hartjes pakken. Voor Michel. En kaartjes erbij. Ik moet wel de microfoon erbij houden. Lieve schat, dit is omdat je zo lekker gesproken hebt. En dit zijn hartjes. En die deel ik uit. Dat zijn rozenkwarts. Ik zie dat in de kamer. Ja, die zijn heel mooi. Die ga je de komende tijd bij je houden. Rozenkwarts is een steen voor onvoorwaardelijke liefde. En die wil ik eigenlijk in heel Nederland uitdelen. Dat doe ik al heel veel hoor. Maar heel Nederland is nog te kostbaar. Maar misschien komt het. Deze hou je zelf. Het liefst draag je op je lichaam. En eentje ga ik aan jou geven. En die ga je doorgeven. Aan iemand waar je of heel veel van houdt. Die je heel erg lief hebt. Iemand die het financieel moeilijk heeft. Dat mag jij invullen. Alsjeblieft. Dankjewel. Dankjewel. Zo doen. Ik heb gevraagd of hij even een muziekstukje aan wil zetten. Tijdens de pauze even lekker een beetje in beweging en nou, weet je, weer even voelen dat je hier zit. Kan hij ook zingen? Hij kan ook zingen! Oh, leuk! Oh, dat is mooi! Zo goed klinkt hem ervoor niet. Oh, dat is leuk. Nou, dat had ik moeten weten. Ah, nee, maar het is goed gedaan, jongens. Weet je luchtig, maar ik kom dus straks zien. Dit is Dylan Sterks van Mooie Mensen. En ik zit hier naast een moeder van Michel, Reinga, toch? Ja. Ja. Hey, maar ik had met Michel inderdaad een interview gehad hè, bij Mooie Mensen. Ja. En nu zei van, hey, heb jij dat gedaan? Maar vertel eens even, wat, heeft u het interview ook gezien? Zeker. Wat vond u ervan? Heel goed. Ja? Ja, heel goed. En we zijn nu vanavond hè, bij de avond van Michel, dat is een nieuwe partij, presenteert, hè, Samen voor Nederland. En hoe vindt u dat en wat vindt u ervan? Ik bemoei mezelf niet veel met de politiek, maar ik ben beren trots op hem. Ja, waarom? Nou, hij doet het toch allemaal maar in zijn eentje. Ja, vind ik super. Heel leuk. En u bent nog volgens mij heel jong, of niet? Want ik dacht van, is de moeder van Michel hier? Hoe dat? Hoe oud bent u? 76. Oké, 76. Nou, een mooie leeftijd. Ja. Ja. Maar wat, dus met politiek houdt u zich niet zo bezig? Maar, ik ben wel met hem bezig. Dus alles wat hij doet, dat volg ik wel. Ja. Maar zelf ben ik niet actief, zeg maar. Nee. Oké. Okay. En klopt het een beetje wat Michel over u vertelde in Mooie Mensen? Ja. Ja? Ja. En, ja. Want er zit een meneer naast u, hè? En dat is een andere meneer dan Michels vader, hè? Bonusvader. Zijn bonusvader. Ja, en hoe kunnen jullie met elkaar opschieten? Super. Ja? Ja.
En Michel en hij kenden elkaar al heel lang, al voordat wij samen waren. Dus zij hebben gewoon een berengoed contact. Ja. Leuk. Ja. En maar hoe komt het contact tussen u en Michel zo goed dan? Ja, weet ik niet. Ik denk van kinds af aan al. We hebben eigenlijk vroeger ook weinig problemen gehad. We hebben wel problemen gehad, maar meestal was dat door andere oorzaken en niet wat tussen ons zit. Ja, precies. Dus ja. Echt buiten omstandigheden, ja. Zeg maar, meer dan ja. Dat het aan ja. U ja. En Michel lag, zeg maar. Ja, ik kan zeggen dat we, nou, laat ik zeggen, misschien wel tot z'n dertigste, dat we nog nooit een onvertogen woord hebben gehad. Nou, dat is wel heel knap. Ja, echt. Ja, echt. Want ja. Het lijkt me een beetje een boefje, of niet? Ja, maar daar kan ik wel mee omgaan. Ja, je kunt er wel best wel een boefjes omgaan. Ja, nee, maar hij is gewoon iemand met een eigen mening. Het is iemand Absoluut. Die vooruit gaat. Absoluut. Hij denkt van, nou, volgens mij, hè, zoals ik hem een beetje ken, van, nou ja, het maakt mij niet uit. Ik ga gewoon die kant op en wie wat wil, ik ga gewoon linksaf. Toch? Maar ja. Hoe gaat u daarmee om? Ja, daar vind ik eigenlijk altijd wel een weg in. Ik heb er niet zo moeite mee, laat ik het zo zeggen. Nee. Ik weet hoe ik met hem om moet gaan. En ja, dat is de ene keer wat makkelijker dan de andere keer. Ja. Maar voor ons geeft het geen problemen. Nee, oké. Okay. Nou, leuk. En u bent er super trots op hem. Nou, en ik zit even snel te denken. Maar wat zou u hem wensen, hem toewensen met deze partij? Dat hij daar zijn draai in kan vinden zoals hij het zelf uitgedacht heeft. En wat bedoelt u ermee? Nou ja, hij zet toch alles maar in zijn eentje op. Nou, daar heeft hij een bepaalde doelstelling voor natuurlijk. En ja, ik hoop dat dat uitkomt. En of dat nou politiek gezien goed of minder goed is, als hij zich daar maar goed bij voelt. Dat is voor mij als moeder belangrijk. Dat is het allerbelangrijkste. Ja. Hoe heet u eigenlijk? Want dan kan ik dat nog even erbij zetten. Als Tini. Ik Tini? Ja. En dan andere achternaam, denk ik, of niet? De Vries. De Vries. Ja. Tini de Vries. Heel hartelijk bedankt voor om even wat te zeggen over Michel. En heel hartelijk bedankt. En tot ziens. Okay. Doeg. Ik ben van Mooie Mensen en ik sta hier naast Evelien Strikker. Hey, en Evelien, jij hebt net gepresenteerd bij de bijeenkomst van Samen voor Nederland. En Michel Reijga is daar partijleider. Maar het was mij dus helemaal niet duidelijk. Jij hebt het gepresenteerd en je deed dat heel leuk met allemaal hartjes uitdelen en zo. Maar het was mij dus niet duidelijk of jij er nou ook bij hoort. Hoor je er nou bij? Ja, ik hoor er wel bij. Maar je zei dus nog, hè, want dat vond ik zo leuk. Dat ik niet van politiek hou. Ik hou niet van politiek en het is zo saai, toch? Juist. Nou, en waarom Vreselijk zit je er dan saai. Toch bij? Nou, omdat ik geloof dat de verandering vanuit de mens moet gaan komen. Ik denk dat er straks een soort tussenfase moet zijn waarin de boel omgaat. Want ik geloof dat het vanuit ons weer moet komen, vanuit de mens. Ja. De mens moet weer gaan beslissen hoe we het willen, want we weten het donders goed. Alleen het is ons niet meer geleerd. Weet je, het is bij ons weggehouden, we zijn onderdrukt. Dus ik denk dat we weer gekieteld, geprikkeld moeten worden. Van, oh ja, hoe gaat het schoolsysteem zijn? Hoe gaat alles opnieuw weer opgebouwd worden? Want dat is wat er moet gebeuren. En ik denk dat daardoor eerst een andere beweging moet zijn om de boel om te kunnen draaien. Dat kan niet in één keer en het kan zeker niet vanuit de politiek zoals die nu is. Mm-hmm. Dus ik geloof erin dat er wat nodig is. En vandaar dat toen Michiel mij vroeg, zei Michel, ja, heel goed voor jou. Dat zeg ik steeds verkeerd. Maakt niet uit. Maar toen hij mij vroeg van, joh, zou jij in de nieuwe politieke partij willen, riep ik gelijk, nee, dat is niks voor mij. Dat debatteren vreselijk. Ja. Het gaat nergens over. Er komt nooit een besluit uit. Maar inmiddels zie ik dat ook wel anders. Ik denk dat er zeker vanuit een stukje mensen die het eerst overpakken, de verandering ingezet moet worden. En uiteindelijk gaat dat doorrollen naar de mensen zelf. Dat is hoe ik het graag zou willen. Ja, en toen vroeg ik net, toen we al aan het opnemen waren, maar dat was gewoon een foto, zeg maar, dus ik deed het verkeerd. Maar toen vroeg ik aan jou, van, wat heb je met al dat gevoel dan, met die hartjes en alles? Want je was dus de hele tijd hartjes aan het uitdelen. Want toen begon je eigenlijk van dat corona jou een beetje, ja, je hoofd heeft opengezet of zo. Maar je hersenen of zo. Nou, mijn schedel, mijn schedel trok open. Ja? En toen ben ik alles gaan zeggen wat er zou gaan gebeuren. En mijn partner die dacht alleen maar dat ik gek werd. Dus, Hoe kan dat? Ja, ik weet niet wat dat geweest is. Maar vanaf die tijd ben ik extreem gevoelig. Ik hoef eigenlijk niks meer te lezen.
ik hoor iets en ik voel of het klopt of niet. Ik heb al die linken en al die onderzoeken, ik heb het niet nodig. Ik weet gewoon, en tot nu toe kan ik er feilloos op varen. Het klopt allemaal. Maar dat heb je nog nooit gehad? Nee, zoals ik het nu heb, heb ik dat nog nooit eerder gehad. Nee, ook wel eens een keer een beetje dan of zo. Want als je dat jawel, zo zegt... Jawel, want een paar jaar geleden heb ik ook wel een periode gehad. Ja? En ik dacht van, dan zat ik met iemand te praten. En dan dacht ik, jeetje, wat voel ik nou toch allemaal? Wat gebeurt er? En dan ging ik het uitspreken en dan zei diegene... Oh, dat gaat over mij. Oké, okay, dus dat heb ik wel gehad. Ja, precies. En toen een hele tijd niet. En nu is dat extreem. Extreem. Oké, dus het is helemaal vanwege corona. Ja, je weet niet hoe het komt. Maar waar was ik nou nog meer nieuwsgierig naar? Want je bent heel lollig en zo, hè? Tenminste, zo kom je over. Maar er zit bij mij denk ik altijd van... dat zijn altijd de mensen die het meeste misschien soms wel... weet ik veel. Verdriet hebben, toestanden of zo, ben jij niet zo. Nee. Ben je echt lollig van jezelf, ja. Zeg maar. Fijn, vrolijk. Ja. Ja, absoluut. Ik ben met de zon geboren. Ja? Ja, en dat zag ik ook bij mijn vader. Mijn vader is vier maanden geleden overleden. Nou, tot aan zijn dood toe. Die man was altijd optimistisch. En ik heb best wel eens dat ik denk, hè, wat is dit kloten of wat baal ik van? Ja? Maar het is altijd van korte duur. Ja. Weet je, ik sta op 's morgens, ik kijk in de spiegel en ik geef mezelf een lach. En dat is eigenlijk wat ik mijn leven lang al doe. Ja. En dat, ja, weet je, het heeft geen zin om depressief op te staan. Want ik maak mijn omgeving daar niet blij mee, maar ook zeker mijzelf niet. Nee. En mis je je vader? Ja, maar ik ben... Nee, eigenlijk het idiote is, ik ben heel dankbaar. Waarom? Omdat hij... ik ben 55, ik heb 55 jaar een ongelofelijke vader gehad. Hij heeft 32 jaar in ons bedrijf gewerkt. Oké. Okay. Wie kan dat zeggen? Wat voor bedrijf heb je? Want een bakkerij. Gezegd. Een bakkerij. Ja, een aantal winkels en een bakkerij. En daarnaast heb ik zelf een coachingspraktijk. Ik maak ook programma's op YouTube met Eve op de bank. En daar kunnen mensen naar kijken. Vind ik leuk om te doen. Ja, één keer in de week nodig ik iemand uit op mijn roze bank. En daar heb ik dan leuke gesprekken mee. Nou, wat leuk. Dat draagt bijna ook mooie mensen. Ja, ja dat draagt zeker bij mooie mensen. Ja. Ja. Dus ik doe daarnaast gewoon ook heel veel anders. Ja. En ik ben eigenlijk super dankbaar dat hij mijn vader geweest is. Ja. En ik gun hem nu de rust. Want hij was hier... Ja, het was niet meer goed. Hij was ziek. Dus ik gun hem gewoon alle rust van de wereld. Nou, ik wens je heel veel succes met je nieuwe partij. Kijken op, want jullie moeten denk ik gewoon nog groeien. Hè? En eerst maar eens leden krijgen of zo. Ja, hoe gaat dat eigenlijk? Ja, eerst leden krijgen. Ja, en zoveel mogelijk mensen die nu gewoon gaan aansluiten. Die ons programma gaan lezen. En voelen, dit is voor mij wat klopt. Hey, en wanneer mag je dan meedoen met de politiek? Hoe gaat dat? Weet jij dat? Nou ja, in principe gaat eigenlijk Michel samen met een bestuur aan de gang. Dus dat zijn er twee. Ja. En dan, zeg maar, wij zijn als het soort, een beetje eromheen. Om te helpen, welke koers varen we uit. Ja, en dan is het hoeveel zetels je hebt, hoeveel mensen erbij komen. Dus wij zijn eigenlijk nu gewoon heel erg nog op de achtergrond. Maar mag iedere partij, moet je een aantal leden hebben, weet jij dat? Of om mee te mogen doen? Weet ik niet. Nee, hè? Dat moeten we dan nog even uitzoeken. Ja. Nou, ik wens jou heel veel succes en heel hartelijk bedankt voor dit gesprekje. Ja, jij ook. Oké, dankjewel. Doei. En heb je nog iets waarvan je denkt, ja, dat wil ik echt nog wel benoemen? Of zeg je nee, dit is wel waar ik... Nou ja, is... Michel, die zit daar, die vroeg mij... Asenera, zou je misschien even 5 minuten de klauw uit willen hangen? Ik zei, ja, ik hoef jou best een rode neus op zetten. En dat wil ik ook best wel even doen. Dus als je het goed vindt, ga ik even lekker een beetje gek doen. Even een beetje lucht uitbrengen in de zaal. Goed idee. Vind je een goed idee? Ja, vind ik heel goed. Nou, gaan we dat doen. Ja. Ja. Dan wil ik eerst beginnen. Want ja, ik ga eventjes zo praten. Want zo hebben de meeste mensen mij willen kennen. Want die filmpjes. Ja. Ik ga eerst beginnen. Ik wil eerst horen. Liefde, vrijheid en geen dictatuur. 3 keer. Kom op. Liefde. Vrijheid, geen dictatuur. Hoe dan? Liefde. Gevraagd. Shamir,
Ik dacht, hij bedoelt koffie drinken. Maar nee, was nu echt koffie drinken, hè? Was nu echt bakje koffie drinken. Maar ik sta hier op die pleintje. Kun jij mij nog horen of niet? Ja, ja. Ik sta hier op die pleintje, iedereen weg. Ik sta helemaal alleen hier als protest. Wat is nou gebeurd? Iedereen weg. Is de ME hier geweest of zo? Waar is de ME? Iedereen weggehaald. Ik mag elkaar laten staan. Hoe dan? Ja, ik was ook die wappie, hè? Ik woon in een klein dorpje. Ik was ook die wappie. Mensen roepen op straat ook, hè? Hé, hey, wappie! Ze zeggen wappie. Je hebt een schapje, hè? Ik eet die schap. Ik ga jou zo meenemen. Ik transitie jou in shawarma. Ik vanavond eet die shawarma met mRNA sausje. Is goed? Kijk, jij moet nu gaan doorlopen, weet je. Ja. En toen die mondkapjes, hè? Weet je nog? Weet je nog? Oh, was je erge tijd, hè? Was je vreselijke tijd. Ik was boos in die tijd, joh. Overal. Ruzie in die supermarkt. In die winkels. Altijd ruzie, hè? Mijn man zit daar, hè? Die hebben op een gegeven moment gezegd, ik ga niet meer met jou in die winkels werken. Ben je altijd maken problemen met iedereen, hè? Ik zeg, nee, nee, nee. Mensen maken problemen met mij. Ik doe gewoon normaal, hè? Ach, Shamira, kom op. Doe gewoon een keer die mondkapje op. Hou gewoon jouw mond. Ik zeg, pardon? Wat zeg jij? Ik hou die mond. Sinds wanneer ik hou die mond. En daarbij, als ik wil onderdrukking, hè? Ik ga wonen in Marokko, ja? Ik woon hier in Holland. Ik ben opgegroeid hier met boerenkool, rookworst en een koekje bij die koffie. En ik ga niet laten onderdrukken. Ik ga niet dragen die mondkapje. Nee, zeker niet, hè? Echt niet, nee. En toen in die tijd, hè? Ik was al tegen die boeren zeggen, boeren, jullie moeten oppassen, want na die gekke corona, hè, jullie zijn aan de beurt, hè? Ja, ze gaan alles afpakken van jullie. Ja, niet die Marokkanen, nee, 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 nee. Die gekke dame in Den Haag, hè? Ja, die gaan ervoor zorgen dat jullie straks alles is kwijt, hè? Nee, Shamira, als je allemaal composttheorie. Jij bent niet goed bij je, bent niet goed bij je hoofd. Ik zeg, ik ben niet goed bij mijn hoofd. Jij moet lezen, weet je. Jij doet alleen maar koetjes melken en zo. Jij moet echt nadenken, ze gaan jou pakken. Nee, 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 Shamira. Dat is echt niet waar. Jij moet niet zo gekke praten. Jij bent knettergek, jij. Zeg, is je goed? Ja, is je goed dan ik knettergek, hè? Halfjaartje later, boom. Shamira, Shamira, snel, snel, sta op. Wij moeten demonstreren. Ze gaan alles afpakken van ons. Ik zeg, wat zeg je? Wat moet ik? Opstaan? Ik sta al 2,5 jaar hier, hè? Ik weet niet, misschien moet jij weer opstaan. Maar ik ben niet moe. Ik ga zitten. En misschien jij nu gaat tractortje aanzetten en jij gaat rijden naar Den Haag, hè? Ja, ik ga je uitroesten. ADHD en uitroesten, oké. Okay. Maar dat was je één dag. Toen zegt mijn man, wat ben jij onrustig? Ik zeg, ik moet wat doen. Ik kan niet kijken en niks doen. Nou, dan ga jij protesteren. Dag, ga maar weer. Ik zeg, dat is goed, dag. Mag je mij alles vragen? Ja, ik mag je alles vragen. Hey Michel, we staan hier bij jouw presentatie van de Partij van Samen voor Nederland. En je begon eigenlijk jouw presentatie met dat het uit is met je vriendin. Ja, dat is heel wat anders dan de politieke partij. Ja, dat klopt. Waarom? Wij hebben nog nooit ruzie gehad met elkaar. Nee. Maar het werkt niet. Wat werkt er niet? En nee, gewoon alles niet. We hebben een ander leven. Ja. En ik sta later op, zij staat vroeg op. Zij vindt dat zij gezond leeft. Ik leef niet gezond. De strijdersmentaliteit is anders. Ja, we staan gewoon heel veel punten in een andere kijk op het leven. En ik heb, als het goed is, over 2 weken een ander huis. Dus we zitten nog steeds in 1 huis samen. We koken nog voor elkaar. We zijn nog lief voor elkaar. Maar het werkt niet meer. Want jullie leken zo leuk bij elkaar. Ja, je zegt het precies goed. Dat leek zo. Jullie leken goed. Maar... Ja, precies. Nee, want jullie hebben elkaar natuurlijk, denk ik, ontmoet. Terwijl jullie aan het demonstreren waren of zo. Hoe hebben jullie elkaar ontmoet eigenlijk? We kwamen elkaar tegen in Den Haag. Daar was ooit op zondag een zwarte zondag en een witte maandag. Ja. En op de witte maandag had zij haar dochter mee. En ik vroeg aan haar dochter, mag ik een foto van jou maken? Die zat met een heel mooi bordje. En toen zei ik, maar dan moet ik ook even aan je moeder toestemming vragen. En zo zijn we een beetje in gesprek gekomen. Ja. En toen kwam ik haar later nog een keer tegen bij een lezing van Frank Ruzink. Ja, zo is het begonnen. Oké, okay, hey, maar ben je nou ook verdrietig dan? Ja, we zijn allebei wel verdrietig. Omdat we elkaar allebei het beste gunnen.
En alleen ja, het is echt gewoon zo, het werkt niet. Dus dat is heel jammer. Dat is heel erg jammer. Maar hoe gaat dat dan? Want ik kwam net Barry tegen. Hè? En hij zei, ja, hij heeft het misschien ook wel zwaar als het nu uit is. En moet je hele politieke partijen op je schouders nemen en zo. Met z'n allen hè? Doe je dat natuurlijk. Maar is dat ook zo? Ja, natuurlijk is het zwaar. Normaal gesproken is je huis stabiliteit. En die stabiliteit is er nu niet. Dus je hebt niet een thuis om terug te kunnen vallen. En ik kan heus wel wat bespreken. Maar het is eigenlijk nu weer gewoon zo. We gaan weer helemaal terug. Doeg. We gaan weer helemaal terug naar vroeger. Dat als ik wat kwijt moet, kan ik mijn moeder bellen. Ja, die is hier ook, hè? Ja, mijn moeder is hier ook, ja. Maar ja, je weet niet. Je bent op een bepaalde leeftijd dat je niet echt... Het is niet dat... Ik ga alles met mijn moeder delen. Nee. Dus ja, je wil dat thuis privé met iemand kunnen delen. Ja, dat is niet meer. Nee, nou heel jammer. Echt heel jammer. Want ik vond jullie heel leuk bij elkaar. Hé, hey, maar nou toch. Ja, je moet nog even iemand dag zeggen. Doeg, doeg. Dankjewel. Doeg, doeg. Ze komen allemaal speciaal voor jou, toch? Deze mensen. Ja. Die nu weggaan. Ja. Hè? Want die, ja, ik hoop dat ze ook voor de andere mensen komen. En anders dat ze vanavond gezien hebben dat de andere mensen ook goed zijn. En we hebben goede mensen, dus fijn dat ze voor mij komen, maar ik hoop ook dat ze voor de rest komen. Tuurlijk, maar het begint natuurlijk omdat je iemand, weet ik veel, iets gunt of niet, denk je niet? Ja, nee, eigenlijk nee? Niet. Nee? Nee, het heeft niet met, dit is niet, ik vind dit geen gunfactor. Dit heeft echt te maken met, je staat achter de ideeën die ik heb of die ik de afgelopen 2 jaar neergezet heb. Ik zou niet gaan stemmen morgen op... wie dan ook, omdat ik die het gun. Mm-hmm. Nee, de ideeën moet ik wel aanstaan. Dat is politiek. Oké, okay, nou ja, ik heb dat iets anders altijd. Okay. Ja, niet... Oh ja, die vind ik leuk. Ja, ja, ja. Die blauw met grijs, grijs haar, blauwe ogen. En daar ga ik op stemmen. Ja, tuurlijk, dat ben jij. Tuurlijk. Ja, als het een knappe man is, dan... Nee hoor, grapje. Nee, maar wat wou ik nog als laatste vragen? Want we moeten ook... Ja, we staan nog goed in beeld. Mij was niet helemaal duidelijk wie er allemaal bij hoorde. Want, dat is nog een goede vraag. Want ik had net Evelien aan de lijn, zeg maar, hier, hè. En toen zei ik tegen haar, vroeg ik aan haar, hoe gaat dat nou eigenlijk? Hè? Want jij bent dan de partijleider. Ja. Maar wanneer mag je eigenlijk meedoen als partij? We hebben een waarborgsom moeten afgeven van €450. Dan kunnen we starten. En als wij nu echt aan de verkiezingen mee willen gaan doen, ja? Dan moeten we €11.000 gaan storten. Ja? Aan wie dan? Ja, ik heb het niet uitgezocht, echt niet, maar volgens mij. Veel in een of andere verkiezingspot, overheidspot, whatever. Oké, ja. En dus er moet €11.000 gestort worden en dan mogen we helemaal meedoen. Maar we zijn al aangemeld, dus zeker dat we eraan komen. Precies, je bent al aangemeld en als je die €11.000 betaalt, dan tel je gewoon mee als partij en dan kan je gewoon campagne voeren en dan mag iedereen op je stemmen. Ja. Nou, dat was mijn vraag. Okay. Dankjewel Michel, heel veel succes met je nieuwe partij en alle partijleden, want ik heb inderdaad gezien dat het ontzettend leuke mensen zijn. Ja. Hè, dus, ik hoop dat... ik was nog één ding vergeten. Oh. Waarom zijn Hugo en Sylvie er nou niet meer dan? Hugo belde mij in eerste instantie op met de mededeling van, nou, het is veel meer werk dan dat ik dacht en het is moeilijker dan dat ik dacht en... Ik kwam daar ook nog even achter van, maar jij bent heel commercieel. Ik zei, dat is lastig, want we hebben nog niet eens een bankrekening. En, maar uiteindelijk belde Sylvie de volgende dag, ja, als Hugo ermee stopt, dan stop ik ook. Mm. Ja, want Hugo is dus advocaat ja. Die samen met Sylvie die rechtszaken tegen de, wat was eerst het ook weer? Eerst was het QR-code, eerst was het mondkapjes en nu is het de QR-code. Want ze hebben nog steeds die procedure lopen, dus... En ik steun ze daar nog steeds vol gas mee. Mm-hmm. Maar het was best wel onduidelijk. En Pieter, een van de mensen uit onze partij, die vanavond niet op podium stond, maar wel een van de mensen, die heeft nog contact opgenomen en die zegt ook tegen mij, Mies, ik krijg het ook niet echt heel duidelijk. Maar ja, ze voelde zich er niet meer comfortabel bij. Hugo die zei ook, ik moet me voor de volle 100% kunnen geven en dat lukt me niet. Oké, dan houdt het op. Het is een soort gevoel meer dan dat er iets echt iets aan de hand is, lijkt het. En Sylvie heeft ook gisteren een mooi stukje gewoon op haar Facebook. We hebben het opgezet, we zijn er trots op. En we wensen de rest succes toe. Dus kom maar goed. Toch wel jammer, vind je? Ja, is ook jammer. Is ook jammer. Maar ik heb wel bij onze allereerste vergadering gezeten, waar we met 15, 16 mensen zaten. Eerst zei ik, wie is de mol?
Toen moest iedereen lachen. Ik zei, jongens, er zit hier toch gewoon iemand van de overheid bij. En ten tweede zei ik, hou er wel degelijk rekening mee dat als de verkiezingen beginnen, dat wij niet meer met deze 16 mensen zitten. Er komen mensen bij en er vallen mensen af. En dat zal zo blijven. Ik had vanavond iemand die wilde gepresenteerd worden. En die zei tegen mij van, wil je nog even wachten? Want ik heb nog steeds dat FVD-hart en ik weet het nog even niet. Nou, dan wachten we gewoon nog even. Dus ja, het zal even komen en gaan blijven. Dat hoort erbij. Ja, precies. Nee, maar goed. Dat is goed. En dankjewel. En nu weet ik alles. Oké. Dankjewel, Michel. Heel veel succes. Doei. Doei.